Ja, dat kan. En dan welkom. Op onze vierde bokbierpodium. Ik zal even wat van in het voor vertellen, want vorige keer ging Hans Warning hier, die zou presenteren, maar die belde eerst de morgen uit, die had de grip. Nou, dat kan gebeuren, daar kan niks aan doen. Ja, dan weer goed raad besturen, want ja, we hebben nog één dag om een vervanger te vinden en dan hebben we meneer Vogel Grauw, die zal presenteren. Die weet nog veel meer van bier wat wij al bij moeten denken. Hij doet mooi een landelijke proefwedstrijden voor bokbier. Hij zit bij de bierproefgroep Grauw. Hij is amateur bierbrouwer, dus ja, dan hoeven we net zo vol te vertellen. Hij moet gewoon niet vertellen. Dus ik zou zeggen, Vogel, hartstikke welkom. Hartstikke mooi dat je op korte termijn even invallen kon. Want ik zie dan met een grote blok om zo te zeggen. Maar ik denk dat het wel redden, jong. En als je nou allemaal gewoon een mooie jong van. Ik ben blij dat ik er ben, want ik denk dat ik de hele dag temper net al die brouwerijen nou zie je van wie gaat wat en waarom is het zo. En je moet vaak wat praten kennen. Dus, eerst voor jezelf even de conclusie trekken, invullen en dan discussiëren. Het proeven op zich, het is geen pils, dus je klopt het niet achterover, klok weg. Bokbier is echt een bier waarvan je even van moet genieten. Op zich met hulp van de Scheldebrouwerij, de receptenbrouwer door de Scheldebrouwerij. Het is een 4 graden bier. En voor de rest, ja, ik proef het zelf. ik ben dol, hè? Oké. Dat is nou even net. Heel proost. Oh, zijn we wel roer. En nog een beetje hoor. Hier invullen, man, en dan moet het eten. Dan moet je net niet zaak. Het is maar zo'n beetje punt hier aan komen, van 0 tot 12. Nou, dat krijg je. Dan zit er iemand met 4. Zou het 4? Hij is geen vol in de mond. Doe maar wat een handje. Ik steek je sloppen in. Ja, ik heb gesloppen. Maar met toon in. En dan maak maar een stuk zeer, maar bier. Ik heb er ook in bier. Hoe vind je het bier? Ik vind het wel lekker. Maar ik heb het niet van, maar dan niks eten. Er zit nagisting op de fles, dus onderin zit wat gist. Schenk niet te wild uit, maar laat de gistdepot onder in de fles hangen. Ja, maar dan kun je het toch wel opdringen. Je kunt het erop drinken, dat gebeurt er verder niks, maar het beïnvloedt de beoordeling van je bier, beoordeelt het wel. De een heeft helder bier, de ander heeft erg troebel bier waar het gist in. Ja. Bier, hè? Hoe ligt het op het roman? Maar dat is kan wel goed. Hier in de grote week was zondag, die hadden ook weer gedaan. En die hadden gewaar. Zeg het jongen, want er zit gist in. Nou, dat is ding eruit. Dat vind ik helemaal niks. Ik zou erom niet in de hand. Ik zeg dat ik goed heb. Die horen niet vol hebben. Kijk, dan de hinder met ons hindernis. Jammer voor de wilde boog. Maar stel op net brouwen Piet? Nee. Ja, ik even nu zo, hè, want... We gaan nog wel wat door. Ja. Mag ik nog wat van die injetten? Nee, dat weet ik. Dan moet je uitkijken in de kelk. En dan moet je voor een avond voor gaan zitten. Dan is dat erin. Ja, ik wel, maar 5 moet je meenemen naar huis hier. Lekker laten komen. Maar het ook niet. Van daar heen. Uitkijken. Deze dikke oren. Ja.
Je kan de drap in. De zondebok die heeft toch een aantal speciale ingrediënten erin. Er zit niet alleen gerst in, maar dat hoofdzakelijk meestal het bier. Maar dit bier heeft een aantal andere mouten erin. Bijvoorbeeld de rogge, kruiden. Ik denk dat je het goed moet proeven. Ik denk dat er één beter zal vallen dan de andere. Hij schuimt best. Ik vind het zit er wel goed uit. Nou, het smaakt natuurlijk wat zal het worden. Dit roep ik al uit. De rook is erop. Dit rook ik al uit. Dit is goed, hè? Ik rook het wel. Nou, deze morgen niet. Spuiten net in, wel leuk. Spuiten net, dat mag naar de brein. Dat is allemaal nooit hebben. Je krijgt dan soorten met piekenvel van. Rare nooismaak, ja. Nou, de voorsmaak vind ik niet lekker. Ik zet hier slok pril voor de wc. Zullen we gewoon nog een naslokje, hè? Maar ik doe dat. Hoe meer ik rook, hoe beter. Bokbier hoort dus eigenlijk een beetje robijn en rood te zijn. Afwijkingen zijn wat mogelijk richting de koperkleur. Deze is al heel Een albino bok. Oké. veel radio op een. Een mooie presentatie. Ik geloof dat. Hij stond door in de wind. Hij stond wel echt. Ik ben wel doorheen. Dat zijn de zware bokbieren. Dit zijn de lichtere Lange bier. alcoholpercentage. Wel helemaal een beetje klein bier. Is dit een bijzonder? Nee, twee verder. Ja, ik ben maar